Welkom terug bij een van mijn filmpjes. Zoals je zag aan de titel ben ik hier vandaag weer met een Harry Potter shoplog voor jullie. In totaal heb ik vandaag 8 dingen om aan jullie te laten zien. 3 daarvan zijn merchandise items en 5 daarvan zijn ook merchandise items, maar zijn Funko's. Voordat we gaan beginnen, ben je nou... ik kauwde op mijn tong. ik wou zeggen, ben je nou nog niet geabonneerd? Vergeet dan vooral niet om te abonneren op deze kneus, want ik beet zo waar op mijn tong. Dus dat is wel een abonneren waard, denk ik. Laten we nu maar snel beginnen. Ik begin met de 3 items die geen Funko's zijn. En dan gaan we daarna naar de Funko's. Als eerste, en dit is misschien wel één van mijn favoriete items van deze shoplog meteen. En dat is deze Hogwarts Crest. En ik hoop heel erg dat die goed overkomt op de camera. Want het is namelijk een bronzen kleur. Alleen in sommige lichten lijkt die goud en soms lijkt die zilver. Op camera ben ik achtergekomen. Maar hij is dus echt brons. Dit is dus de Hogwarts Crest met alle huizen erop. Hij is gewoon echt gorgeous. Hij is ook echt super groot. Dus ik heb echt zin nadat ik deze video heb gemaakt dat ik hem eindelijk kan ophangen. Want ik heb hem nu denk ik al 2 weken gewoon plat liggen. Omdat ik wist dat ik deze video moest gaan filmen. Maar hoe gorgeous is die? Aan de achterkant is die van Filt. En hij heeft 2... haakjes waarop je hem kan ophangen op de muur. Maar je kan hem even zo ook neerzetten mocht je dat willen. Maar ik ga hem ophangen. Deze heb ik gekocht bij een website waar ik nog nooit had besteld. En waar ik nog nooit over heb gehad dus ook. Namelijk Nerd Up. Ik zal trouwens, op een of andere reden heb ik dat nooit gedaan bij deze video's. Maar ik zal alle items hieronder linken mocht je ergens in geïnteresseerd zijn. Maar ja, ik had nog nooit bij hen besteld. Maar ik ging op zoek want ik wou graag deze hebben. En meestal zoek ik dan naar de naam van het item. En dan kopen. Zet ik er gewoon achter. En dan ga ik vergelijken welke website het goedkoopst is. En vervolgens welke het goedkoopst is. Check ik of het wel een legit website is. En in dit geval was het dus Nerd Up. Ik kreeg allemaal goede reviews. Dus ik heb bij hun besteld. Hun verkopen deze het goedkoopst. Volgens mij... Oeh, nou durf ik niet meer te zeggen hoeveel die was. Volgens mij was die 54, 55. En op heel veel websites werd hij voor 60 verkocht. Dus hij is 5 euro goedkoper daar. Hier ben ik heel erg blij mee. Ik heb hier ook nog de doos liggen om aan jullie te laten zien. Want je hebt namelijk... Kijk, dit is degene die ik heb gekocht. Hier lijkt hij goud. Dat vond ik trouwens best wel vaag. Want hij is echt een andere kleur dan dat hij op de doos is. Zie je, dit is echt goud. Dit is meer brons. Wat ik niet erg vind, want ik ben niet de grootste fan van goud. Dus ik vind het eigenlijk wel mooi dat hij brons is. Maar deze staat dus heel groot op. Maar aan de achterkant kun je zien, ze hebben het van elk huis. Dus je hebt er een zilver van Slytherin en een zilver van Ravenclaw. En je hebt een gouden, maar ik weet niet of dat dus echt goud zal zijn. Misschien is het ook brons van Hufflepuff en van Gryffindor. Persoonlijk wilde ik gewoon dus graag die van Hogwarts, omdat ik die zelf het tofst vond met alle huizen erop. Dus vandaar dat ik die heb genomen. Maar wil je House Sprite showen, dan kun je dus ook een van de gewone huizen kopen. En ze zijn allemaal even duur, dus maakt allemaal niet uit. Dus dat is het eerste item. Ben hier echt heel erg blij mee. Hij ziet er ook zo mooi uit zo. Dan was ik laatst ook weer naar Games for Us geweest. En daar heb ik een hele shop met mijn video gemaakt. Dat is een merchandise winkel waar ze heel veel Harry Potter items hebben. En ik heb een video gemaakt waarin je mij kunt volgen welk winkel in die winkel. Ik zal die video, als je die nog niet hebt gezien, ook wel eventjes in de beschrijving linken. Mocht je geïnteresseerd zijn. Maar onder andere had ik daar deze gekocht. En ik ben er zo blij mee. Dit was een item die ik nou denk ik al een paar maanden in de gaten hield. Maar heel veel websites of hebben hem heel vaak niet. Of ze hebben hem, maar hebben ze geen gratis verzending. En dit item is normaal rond de 35 euro. En dan moet je nog verzendkosten eroverheen betalen. En dan wordt het best wel prijzig. Terwijl meestal van de 50 euro... is het dan gratis. Dus dan zit ik altijd, moet ik er nog wat kleins bij doen. Maar dat heb ik niet nodig. Dus om die reden had ik hem nog geen één keer gekocht. Maar nu heb ik hem eindelijk. Het is dus het flacon van Dwaaloog Dolleman of Mad Eye Moody. Je kan hem echt openmaken en dan drinken mocht je het willen. Je kan hem dus ook echt voor cosplay gebruiken. Want hij werkt. Ik weet niet of je er daadwerkelijk wat in kan doen. Door die lamp zie ik echt helemaal niks erin. Ik weet niet of je er echt drinken in kan doen. Ik zou het zelf persoonlijk niet doen. Want het is een Noble Collectie item. En vind ik zonde.
Het enige nadeel vind ik, ik vind hem echt prachtig, ook het hoofd erop. Maar het enige nadeel wat ik heb ondervonden is dat het heel moeilijk is om deze neer te zetten. Hij is namelijk zo dat als je hem zo tegen de muur aan zou leunen, dat hij blijft vallen. Dus je moet hem echt in een hoek neerzetten. Dus in die zin is hij een beetje lastig om te plaatsen. Maar hij is echt prachtig en ik heb onderhand een plekje voor hem. Dus het werkt allemaal. Dus hier zo ben ik heel erg blij mee. Dan als laatste, en dit wordt echt een workout om omhoog te houden. Want hij is zo ontzettend zwaar. Dat is namelijk dit boek. Dit is echt een workout voor mijn armen. Hij is echt super groot. Voor het geval je het nog niet door hebt. En volgens mij, ik weet niet meer hoeveel pagina's die heeft. Dus even kijken. 532 pagina's heeft hij. En het is gewoon qua formaat echt een mega boek. Ik heb hem zelf besteld op bol.com. Dat heeft niet echt heel erg een reden. Behalve dat mijn vader, die was een tijdje geleden jarig. En hij krijgt dan altijd een bon van zijn werk. En ditmaal was dat van bol.com. En ik kreeg die bon van hem heel vriendelijk. Dus met die bon, ik ben even buiten adem, maar met die bon heb ik dus deze kunnen bestellen. Hij kreeg volgens mij een bon van 40 euro, dus ik heb 5 euro zelf moeten bijleggen. Wat ik heel graag wilde voor dit grote boek, maar 5 euro. Dit is de Harry Potter Page to Screen, The Complete Filmmaking Journey. En dat, die laatste zin, dat is wat ik geweldig vind. Want ik doe een AV-specialistenopleiding. En heel veel boeken laten wel de coole dingen zien, zoals hoe de beesten zijn getekend of allemaal zulke soort dingen. Zulke dingen zitten hier ook in, maar er zit ook heel veel behind the scenes en hoe ze met de camera hebben gewerkt. Hier bijvoorbeeld even een pagina met Luna. Hier zo zie je dat ze wordt klaargemaakt om te gaan filmen. Er zit heel veel tekst in. Ik moet eerlijk zijn, ik moet er nog aan beginnen. Ik heb zoveel Harry Potter boeken en ik lees ze ook allemaal echt. Probeer nog eventjes een pagina te vinden voor jullie. Maar ja, er zitten dus allemaal ook zulke soort foto's in. Ik hoop dat jullie dit kunnen zien. Maar hier zie je Voldemort, de acteur, gewoon even lekker chillen. Voordat hij zijn rol moet gaan doen. Hier zo zie je Harry op de grond liggen. Oh man, dit is zo zwaar. Op de grond liggen met greenscreen. Zeg maar, je ziet ook heel veel van achter de schermen. Gewoon letterlijk wat het ook zegt. Op de voorkant eigenlijk. Maar ja, ik ben hier heel blij mee. Ik vind het ontzettend interessant om te weten hoe ze het allemaal hebben gefilmd. Ook omdat ik dat natuurlijk studeer. En ja, het is gewoon een geweldig boek die ik heel erg kan aanraden. Ik wilde hem al een hele tijd. Alleen ik vond het gewoon heel erg duur voor een boek. Wat het ook zeker is. Maar het is ook echt een super dik mega boek. Met heel veel mooie illustraties en tekst en... Ik ben er gewoon verliefd op. Dus deze staat nu ook in mijn Harry Potter boekencollectie. Dan gaan we naar de Funko's. En ik heb er maar liefst 5. Ja, laat ik maar gewoon erin gebruiken. Als eerste heb ik Draco Malfoy in zijn Quidditch outfit gekocht. Met zijn bezem zoals je ziet. En deze heb ik, geloof het of niet, bij Games for Us gevonden. Ik was zo verbaasd. En zoals de sticker zegt... Voor maar 15 euro, 14,99. Wat echt belachelijk is, want het is een exclusive Funko Pop. Hij is op dit moment eigenlijk nergens te koop. Ze hadden hem daar gewoon voor 15 euro staan. Dus toen ik hem zag, heb ik hem meteen achter de balie gezet. Dat zie je ook echt in die video, wanneer ik aan het filmen ben. En ik zeg ook gewoon in die shop met mijn video van... Oh, ik kijk eigenlijk nooit echt heel erg bij de Funko's van Harry Potter, omdat ik ze bijna allemaal heb. En in één keer, bam, staat een exclusive tussen voor maar 15 euro. Ik had al een Draco, maar ik heb deze meegenomen. Want ik had een Draco die zonder sticker was. En geloof het of niet, met sticker zijn ze meer waard. Dus voor 15 euro kon ik hem niet achterlaten. Dan heb ik 2 Funko's van filmspullen.nl. En dit was ook een nieuwe website voor mij. Ik had namelijk in een Funko popgroep gezegd welke Funko's ik nog moest. En iemand reageerde heel lief van, je hebt nu... Bij filmspullen kun je hem kopen. Dus ik gecheckt of het een goede website was. Was het. Dus ik heb 2 Funko's van op dat moment 4 die ik nog moest. Daar zo besteld. Wat echt awesome is. Ik hoef er op dit moment nog maar 2. Ik weet het. Er komt binnenkort een nieuwe serie aan. Die ik ook zeker ga kopen.
Maar op dit moment hoef ik er nog steeds maar 2. En als eerste bij hun kocht ik nummer 40, Lucius Malfoy. En deze heb ik gewoon heel erg lang uitgesteld om te kopen. Namelijk heb ik de Lucius Malfoy die gewoon staat in precies dezelfde outfit, precies dezelfde look. Het enige verschil is dat hij hier zo'n balletje in zijn hand heeft, zoals je kan zien. Dus daardoor vond ik het een beetje pijnlijk om te kopen. Maar ik ben nou zo dichtbij dat ik ze bijna allemaal heb, dus ik moest hem er wel bij doen. Dus om die reden heb ik hem nou. Ik ben er alsnog wel blij mee hoor. Ik vind het een toffe pop. Alleen ik vind het zo jammer dat dat zeg maar het enige verschil is. En alsnog moet je er dan voor betalen. Deze was volgens mij 20 euro. Volgens mij 20 euro om filmspullen.nl. En dan als laatste van hun heb ik 50 Ginny Weasley in haar Quidditch outfit. En dit is ook een exclusive pop zoals je kan zien. Ik was jammer genoeg net te laat toen deze uitkwamen. Dus ik moest moeite gaan doen om hem te gaan vinden. Maar nu was hij dus bij filmspullen.nl. Ik weet niet meer voor hoeveel. Dit is wel een stuk lastigere pop dan die andere die ik net liet zien. Volgens mij was deze 30 of ook 20. Ik weet het niet. Maar in elk geval ben ik heel erg blij dat ik deze nou ook heb. En dan de laatste twee Funko's die ik vandaag aan jullie te laten zien heb, zijn er twee van Zaffy. Deze heb ik samen gepre-orderd. Dit is namelijk Ginny Weasley en Ron Weasley op de bezem stelen. Ze zitten ook in dezelfde houding, zeg maar, dezelfde richting. Ron die heeft zijn schattige helmpje op, wat ik echt super cool vind. Het is heel lastig met mijn lamp om dit te laten zien, maar in elk geval hier zo. En Ginny is eigenlijk vrijwel hetzelfde als diegene die ik net liet zien, alleen dan in een vlieghouding. Deze waren pas nieuw uitgekomen en je kon ze samen pre-orderen destijds op Zaffy.nl. En volgens mij kostten ze toen 11 euro per pop, 10 euro per pop, ik weet het niet meer. Als je ze samen kocht was het in elk geval goedkoper. Ik weet niet zeker of ze nog een dubbele pre-order hebben of dat je ze nog steeds als duo kan kopen. Maar ik zal ze in elk geval hieronder linken. Maar dit waren de twee die gewoon in één keer random werden uitgebracht door Funko. Dus die heb ik meteen gekocht. Het slimste met Funko Pops is altijd om ze gewoon te kopen wanneer ze uitkomen. Want dan zijn ze nog goedkoop. En pas later worden ze moeilijk en duur en al die onzin. Dus ja, momenteel nog twee te gaan. Deze twee, je ziet ze nu hier zo wel eventjes in beeld. Naar die twee ben ik nog op zoek. Hopelijk krijg ik binnenkort Lupin als weerwolf. Maar het is allemaal eventjes afwachten. Maar we zijn er bijna. Ik moet echt serieus, wanneer ik klaar ben met filmen van deze video, ga ik verbouwen. Want ik heb op dit moment al geen ruimte om deze Funko's erbij te zetten. Ik heb er gewoon zo ontzettend veel luxe problemen. Dan voordat we naar het shout-out gedeelte gaan, wil ik heel eventjes snel vertellen. Iets waar ik echt super excited over ben. Als je me volgt op Instagram, had je kunnen zien aan een Instagram post of aan de livestream die ik had gedaan, dat ik nou een postbus heb. Ik ben er zo ontzettend blij mee. Je zal hem nu wel heel eventjes hier zo in beeld zien. Maar ik zal hem ook hieronder in de beschrijving laten, mocht je geïnteresseerd zijn. Maar naar dit adres kan je vanaf nu mij briefjes, pakketjes sturen. Alles wat je maar zou willen. Ik ben echt heel erg benieuwd hoe dit gaat uitpakken. Ik heb er vooral heel erg veel zin in. Want als ik genoeg brieven en pakketjes en cadeautjes en dingetjes ontvang, dan wil ik er graag een video over maken. Dus zit je erover na te denken om wat te sturen, dat kan nou naar dit adres. En wie weet zie je jouw naam of jouw cadeautje of whatever wel voorbij komen in een video. Dan gaan we ook meteen naar het shout-out gedeelte. Eens even kijken wie vandaag de persoon is. Voor vandaag is het Noël van Dreven X Fan. En dat is een fan-account. En ik vind jouw edits echt ook gewoon oprecht heel erg mooi. Dus ja, voor vandaag ben jou de shout-out. Super lief dat je een fan-account voor me hebt aangemaakt. Ik volg je. Ik vind het heel erg leuk om te kijken wat je allemaal maakt. Wil je nou ook graag een keer voorbij komen in een van mijn video's? Vergeet dan vooral niet om me liefde te geven op Instagram. Op ik wou Facebook zeggen, dat zeg ik nooit. Op YouTube, op Instagram of YouTube. Je kan reageren, je kan liken. Je kan een fanaccount maken, je kan fanart maken. Maakt niet uit. Als je me maar opvalt en wie weet, zie je jezelf dan wel voorbij komen in een van mijn video's. Nou, dat was het dan weer voor deze video. Ik hoop heel erg dat je het leuk vond om te kijken. Vond je het leuk om te kijken? Laat vooral een duimpje achter. Vergeet niet om te abonneren. Dat is hier beneden. Maar één rode knop is helemaal gratis. En dan blijf jij gewoon te hoogte wat ik hier zo op dit kanaal aan het doen ben. En hopelijk zie ik jou dan weer in mijn volgende video. Doeg!